Rokjesdag, we kennen het begrip allemaal wel. De eerste warme dag van het jaar waarop vrouwen massaal een rokje dragen. Vrouwen dus. Maar er zijn ook mannen die in een rokje willen lopen. Maar waarom eigenlijk? Ja, het zit gewoon echt veel malen lekkerder. Ik heb dan een beetje de pech dat ik een beetje dikke benen heb. Dus de meeste broek zit een beetje strak. Zeker als het zo warm weer is. En ja, een rok zit gewoon lekker los. Ik ben gewoon de H&M binnengestapt en ik dacht van nou, ik wil een rokje hebben. Gewoon, het lijkt me heerlijk om in te dansen. Want ik zweet me altijd helemaal een ongeluk in broeken en al dat soort dingen. En toen heb ik een rokje gekocht en daar ben ik mee gaan dansen. In de media zie je het wel wat vaker dat mannen een rok dragen. Zo droeg Robbie Williams er alleen tijdens een optreden in het Goffertpark. En ook wordt David Beckham wel eens met het kledingstuk gezien. Toch zie je het in het straatbeeld nog niet vaak. En als er dan toch een man in een rokje voorbij komt, dan wordt hij vaak lang nagekeken. Ja, meestal wel, denk ik tenminste. Meestal kijk ik niet terug, dus het valt niet zo heel erg op, omdat ik het al ook gewend ben. En echt heel vroeger had ik ook gewoon gekleurd haar en zag ik er sowieso al niet heel normaal uit, denk ik. Dus ja, ik ben het wel gewend. En ja, ik vind het gewoon lekker zitten. Dus als mensen vragen stellen, geef ik ook gewoon netjes antwoord en dan weten ze het. Ik denk dat de mensen toch een beetje het ouderwetse idee hebben van de man die loopt in een broek en de vrouw die loopt in een rok. Terwijl in de jaren 50 eigenlijk het patroon al een beetje omgedraaid werd. Toen was het nog een beetje vrouwenrok en mannen broeken. En in de jaren 40 of na de oorlog zag je steeds meer vrouwen ook een broek dragen. Maar dat was dan vooral de dames uit het westen die dan eens op vakantie gingen en dan sportief een broek aantrokken. En er werd in die tijd ook heel raar tegenaan gekeken. Om het taboe te doorbreken wordt er nu een rokjesdag voor mannen georganiseerd. Aanstaande zaterdag lopen er naar verwachting tientallen mannen met een rokje in een optocht van het honigcomplex naar de kaai. Maar waar komt het idee voor dit evenement vandaan? Zelf had ik vroeger ook al zoiets van ik wil ook wel in een rok lopen en ben dat langzaam gaan doen. En op een gegeven moment had ik zoiets idee, waarom is er geen rokjesdag voor mannen? He, toen heb ik dat op Facebook heb ik dat gewoon gedropt. Van god, ik heb zin om een rokjesdag voor mannen te organiseren. En toen kreeg ik zoveel bijval. Dat ik dacht van oké, dan ga ik het organiseren.